Zoveel is om ons heen. Op de televisie en in de krant. Je ziet het telkens. Witploeg Westergeest. Je bent weer uiteindelijk van de morgen. Ja, we moeten maar even wat shit een beetje. Het is een beetje oors. Maar we zijn om helemaal niks te doen, dat is echt niks. Dus we moeten maar een beetje shit even. En hoe laat ben je begonnen? Nou, we zijn om jou in een bilkenkamer, hebben we een bakje koffie gewoon en dan hebben we het spul op het klaar zetten. En ben we een jaar en begonnen te shitten. Ja, en hoeveel bussen hebben we hier nou deeltijd? Nou, we gaan nu 30 bussen en we houden ons altijd 75, maar we shitten ons altijd een beetje voor de mensen die komen en nou, er komt nou net in. Dus we zijn dan dat we nu met 30 bussen en dan shitten we wat voor jezelf. En dan zien we wel hoe het erin duurt. Ja, tot hoe laat ga je vanmiddag terug met knallen? Nou, het idee is om tot 3 uur te shitten, maar ja, dat weet ik nog net. Het is maar krijg hoe lang we het mooi vinden, maar we doen het nou voor onszelf, dus we shit blijven hoe lang we shitten. Ja, en ondanks alle coronamaatregelen, het was het mij, hè? Ja, het waren het wel goed. We hadden ook een hele grote tuin bij, dus daar kan ik wel wat verzitten komen. Dat hebben we nou ook net. Maar ja, het waren het goed, dus we shitten zolang we het mooi vinden en dan hebben we toch nog wat bij op deze dag. Ja, en staat naast die 30 bussen ook nog een groot kanon, hè? Hoe gaat dat in zijn werk? Nou, dat is een ding met gas en zuurstof en nou, die had die jongens zelf maken, maar dat is een mooi kanoontje en die knalt ook wel aardig. Dus dat is wel mooi dat die er nou ook in beheert, ja. Ja, dat is de eerste keer nou dat we daar nog mee knallen, of hier je voor ook al sites? Nou, we hadden er ook wel eens een kanon van, dat we een lidsten. Deze, dat is nou een nee en dat is nou even niet werking hier.